In de Lietse Jouwer, tussen de landerijen, staat een bijzonder huisje. Wij doen mee aan de Duurzame Huizenroute. Dat is een landelijke organisatie waarbij mensen die een duurzaam huis hebben zich kunnen opgeven. En dan kunnen andere mensen komen kijken als ze dat leuk vinden. Er is ook een verkiezing want een van die huizen die wordt dan gekozen tot het duurzaamste huis van Nederland. Nou, dat is ver weg, maar voorlopig gaan we voor het duurzaamste huis van Friesland. Mensen kunnen op je stemmen via Duurzame Huizenroute. En er is een jury die het beoordeelt. Wij zijn niet het duurzaamste huis, lang niet. Als je kijkt naar mensen die het bijvoorbeeld nieuw gebouwd hebben. Er zijn mensen die hebben 3 keer zoveel geïsoleerd, veel meer installatie enzovoort. Maar het aardige van ons huis is dat het met eenvoudige middelen en niet al te veel kosten toch energie-neutraal geworden is. We hebben het huis gewoon geïsoleerd, wat ze dan noemen energielabel B. Dus dat is zeg maar 8 centimeter gemiddeld, 8 of 10 centimeter. En verder hebben we een warmtepomp en zonnepanelen. En daarmee zijn we energie-neutraal. Een tijdje geleden is de gasmeter weggehaald en wij leveren dus energie aan het net terug. Vooral met oog op de toekomst. Het is prettig om stookkosten op 0 te hebben. Ik had er tijd en gelegenheid voor en dan is het maar geregeld. Want het komt er toch een keer van.